Ja, een goede supporter. Zelfs als ze hier voorbij komt, zeg je wel op, Jonas. Kom op, Jonas. En papa, kom op. Wannes. Kom op. Wannes. Kom op, Jonas. Kom op, Jonas. Kom op. Ja. Nu stil, hè. Nu stil, hè. Het is een papa die rijdt en zo, dus ja. Nee, er zijn een paar redden, hè. Ja, zo'n pa zit van Een paar achteruit. zit van achterhoek. Ja, zeker. Dat is Nou, toch weet je geen tegen, dat is dat toch is geen wel en de dezelfde jongen, hè. familie. Je hebt- Rustig, geloof. Ja, dan was het niet sneller. Zie, dan gaat het sneller, hè. Wannes. Dan gaat het sneller, want het draait naar links. Nee. Ja, wel, toet. Nee, nee. Doe, doe. Want het paard is verschieten, hè. Oeh. Nog altijd geen balken, hè? Geloof. Ja. Geloof is goed. Ja. Hop, zegt hij. Pap, pap, pap. Moet ik helpen? Hallo. Hallo. Met dat helpt je, hè? Ik had de grond kussen zeer. Zit dat geen pauze tussen? Apollo. Nee, dat vinger, hè, manneke. Oho. Hey. We hebben nog 1,28, hè. 123 4 1,28. twee mannetjes.